Klaar voor de start? Voor de start. Af! Rijden. Ja, en doe je best. En doe je best. Doe je best. Hup, kom op. Doorrijden, door. Oh. Stop dan. Denk je dat je al gewonnen hebt? Nou, vooruit. Oké. Vooruit. Oh, jij wil daarop staan. Nou, Ezra, jij hebt de prijs gewonnen. Ga Ga staan. maar staan dan. Jij hebt de eerste prijs. Gefeliciteerd. Dan zal ik u een prijs geven. Nou. Kijk eens. Alsjeblieft. Je hebt de prijs gewonnen. Kijk eens wat een mooie. En een kus van de mis. En dan moet je zo doen. Hey! Zo. Hey! Gewonnen. Hoe vind je dat? Jij hebt goed gereden, hè? Zeg maar, nou, zwaai maar naar opa met het ding. Hey! Heel goed. Goed gedaan, jongen. Goed gedaan. Klaar.